In deze heuvels, onder de zandverstuivingen en de door wind kromgetrokken bomen, liggen we begraven. We zijn niet zelf zo gaan liggen. We zijn zo neergelegd, in de foetushouding. De vrouwen op hun linkerzij naar het oosten gericht. De mannen op hun rechterzij naar het westen gericht. Zoek en je vindt onze resten. Steeds maar een paar honderd meter van elkaar vandaan. Je graaft en ziet onze botten liggen. En je weet gelijk in welke groep dit lijf was ingedeeld. Graaf verder en je vindt een aardewerken pot in scherven. Tussen de scherven glimt iets. Je veegt de aarde weg. Het is een gouden sieraad. Een perfect ovaal. Het valt je op. Hoe dichtbij onze lijven liggen en tegelijkertijd hoe ver van elkaar verwijderd. Hoe onze blik op de verte is gericht en nooit op elkaar. Je ziet het nu. Dat onze lichaam op de uitkijk staan. Dat we niet begraven zijn, maar op deze heuvels zijn neergezet met onze ruggen tegen elkaar aan. Je volgt onze zichtlijnen naar het westen en naar het oosten, de heuvels over. Je volgt de zichtlijnen zo ver als je kunt, de aarde rond, tot boven de stormachtige ijskoude zee waar de blik van onze ene helft, precies aan de andere kant van de wereld, eindelijk de blik van onze andere helft tegenkomt. En je ziet hoe de zichtlijnen weer verder gaan. Hoe ze uiteindelijk, in precies dezelfde heuvels, hun eigen bron weer vinden. Al deze evenwijdige cirkels die elkaar nooit raken. Tussen de scherven glimt iets. Je veegt de aarde weg. Het is een perfect ovaal. In twee stukken gebroken. Laat je lijf de grond inzakken. Laat het indalen als in een baarmoeder. Het zakt meters weg in de koele, levende aarde en zoekt daar een houding. Voelt. Draait rondjes tot het goed voelt. Het krult zich op. Gaat op de zij liggen. Brengt de knieën naar de borst. Sluit de ogen.